Hello guys, so we're gonna play a game for a bus cut. We have nothing else. So yeah. So come. Okay, we're gonna first. Rock, paper, scissors. Maak laat zien. Rock, paper, scissors, shoot. Wacht. Ik wil nou winnen. Anders heb je ook al. Nou, ik was... Kom ik die gebruik? 61. 61. 61. Stop. Yo, best wel. Mijn broer, I'm almost halfway. Oké, kan je het na. 7. Ja, aku terus lah, aku kemarin makan tahu. Linky tas tuh, Wacht, man. Doe het. ja nu pas. Stop. Ja. Ik heb dit woord gemaakt dan. Zie jij ze niet? Oké, now your turn. Let's see. Say, dit is waar ik kijk. 45. Stop. Ik heb 2 keer 45 keer goed gemaakt. 77. Stop. Ja, de 3. Oké, 98. Stop. Ja. Hey bro, I don't know if finish my eggs. So come. 55. Daar is hij. My bro, where's 55? Hier zo. He's 45! I think we'll share it now. Because this is how to say you're 55. Nou, hij is 55. Is your 55? Weet je, die 55 schrijft. Oh, is dat Ik zeg, ik kan de 3. Nee, is plan. Dat zijn de plan. Ik kan niet meer nummers zien. Je was De vandaag. I so we share because that's child and cheater. 55. Ik zeg 45. 45 en hij zegt 45 en 55. Anyway, so we done. Yeah, bye bye. Dat is jouw slot. Linky, het is Ali Bosco to pay. Ik moet Ali Bosco to pay. Sim niet lukken. Link. Ik mag maar u.